Daniel is geboren en getogen in het Drentse Erika in Bussum. Dat lijkt me een wereldervaring. Ja, vooral omdat ik toen ik hier kwam moest denken aan die paar jaar dat ik hier gewoond had. Want ik heb hier een paar jaar gewoond. Maar nu was het wel anders. Zelfs de taxichauffeur die zei van, hey, jij bent Daniel Loos. Ja, want ik kom uit Huizen en dan praten we ook dialect. En dat vind ik heel tof en zo, een heel tof verhaal. Terwijl dat toen ik hier woonde wel anders was, zeg maar. Maar dat heb ik het even al 15 jaar geleden. En toen gingen mensen nog niet zeggen van, hey, wat leuk, je hebt een accent. Nu wel. Dus dat was een leuke ervaring, klopt. De theatertour ga ik afmaken. En dan gaan we misschien nog weer met de Louisiana Blues Club een klein toertje doen. En ik ga wat dingen voor anderen doen. Ik ben voor Vinkers bezig in de studio. Ik ga met Musquet de studio in. Ik heb een nieuwe plaat. Volgend jaar ga ik weer in mijn eentje theater in. Voor Skik zijn allerlei plannen die we gaan doen zo gauw als wij er zin in hebben. Ik moet je voorstellen, ik woon in een huis. Dat is heel gek, maar daar staan heel veel instrumenten in en ik ben graag aan het spelen. Ik speel de hele dag. Dit en dat en dat. En toen dacht ik van ja, dat is wel vreemd. Ik doe dit het meest. En dat heb ik nog nooit live op het podium zo gedaan. Het podium is altijd of met Skik, of met Louisiana Blues Club, of met andere bands. En dat zijn allemaal te gekke bands. Maar ik vond van mezelf, ik moet dat ook kunnen. En juist om terug te gaan naar de essentie van het liedje. Maar Erika, ik woon in de Peel eigenlijk. Ik woon niet in Erika hoor, de Peel. Daar woon ik. En dat is wel vlak bij Erika. Maar dat is heel fijn. Ik heb allemaal vaste visite elke dag. De fazanten. Er komen eerst de fazanten en nu komen de koolmeesjes. En 's morgens vroeg staan hertjes daar, reetjes. Nou, dat ga je hier dan hier in een andere flat zitten en loeren. Alle goed, dankjewel.